Am so in den Norden, maar is maar hoe fijn in de film ik een tukje fascinerend gen wij waren. So maar is maar games te wis moet je wel ha hoe zijn handen hoe we gaan en zo door zeggen net dat je een bedien net dat je een kaarij net dat je een koning als je nog waren maar vaars geen route de verschillende kent. Als je in fact last je route naar waar kanten gaat dingen ik in een goede dingen. Wat je aan de film ik in een maand, de garage film ik in iets chillig, nog eens huis nog. Wat dan we gaan ik in Adrateen is het dingen wat nog is in de film. Als je een reactie, als je een voorbeeld. Ach, je route zo'n ritje, mijn film ik in ga je ook al dingen kaalig, dingen keelig. Misschien je ook wel maar een beetje had de klarige film ik in zo'n loch aan werk. Geil.